Beste kijker, in deze tweede uitzending over Muvero gaan we weer op reis. Het bedrijf heeft zich inmiddels ontwikkeld tot een van de grootste werkgevers van Venray. En ook op zakelijk gebied gaat het uitstekend. Vandaar dat het bedrijf aan personeel en partners wederom een reis aanbiedt. Dit keer een tweedaagse naar de Duitse Eifel. Kijkt u mee en misschien herkent u wel iemand uit uw eigen familie of omgeving. Voordat we weer met Muvero op reis gaan in 1953, blikken we even terug naar de watersnoodramp in datzelfde jaar. Na een spontane Venrayse hulpactie neemt ook Muvero deel aan het transport van hulpgoederen naar het getroffen gebied. Het transport gaat via België en de oversteek gaat per veerboot. Chauffeur Harry Theeuwen en Piet Jansen wachten geduldig tijdens de overtocht. De eindbestemming is Hontenisse in Zeeuws-Vlaanderen. In deze periode heeft de familie Mulders zich inmiddels gesetteld in haar nieuwe woning op het fabrieksterrein aan de Stationsweg. Met Pasen staan de jongste telgen Huub, Margriet en Dree Mulders al ongeduldig te wachten om te beginnen met het traditionele paaseieren zoeken. Rondom het nieuwe huis en op het fabrieksterrein is het nog een hele klus om ze allemaal te vinden. Moeder Mulders helpt de jongste zoon Dree een handje, want de paashaas verstopte de eieren zelfs in een kapotte voetbal. Dan zet Huub de vaart erin. Hij heeft weer wat gezien, maar de rest volgt snel. Ook de buren, de familie van meester Maas, het hoofd van de school, komt eens kijken wat er gaande is. Wanneer de buit binnen is, wordt er samen geteld. Nog eventjes pronken voor de camera. Het lijkt erop dat Huub de meeste eieren gevonden heeft. Margriet sjouwt haar vondst in een oud vergiet. Maar zoals het hoort, wordt alles netjes en eerlijk onder elkaar verdeeld. Zo te zien zijn ze wel lekker, maar toch nog eventjes wachten tot iedereen aan tafel zit voor het paasontbijt. Zoon Geert is inmiddels ook aangeschoven en als vader Mulders plaatsneemt, is Geert vergeten te bidden voor het eten. Dochter Zus komt ook nog een eitje eten. Huishoudster Jo Verhaag zorgt voor de koffie. Muvero maakt sinds de nieuwe fabriek veel progressie. Ook zakelijk loopt het uitstekend. Vandaar dat er weer touringcars verschijnen in Oostrum. Het voltallig personeel en hun partners krijgt wederom een tweedaagse reis aangeboden.
Nu gaat de reis naar de Eifel en het Ahrtal-gebied in Duitsland. Hier, bij de eerste koffiepauze, is het al snel een gezellige boel. Niet alleen mevrouw Mulders en tante Mien Martens uit Leunen genieten van een lekker bakje koffie. Ook Jan Derks uit Wellerlooy en Mia Groene zijn al vroeg in stemming. Na de koffiepauze gaat de reis naar het Nationaal Natuurpark de Eifel, waar een bezoek gebracht wordt aan de Stuwdam in de Roerzee. Mevrouw Mulders en zoon Frits overleggen wat ze gaan doen. Ondanks dat het niet zo mooi weer is, geniet iedereen van het mooie uitzicht. Mevrouw Mulders, tante Mien Martens en Jo met Sjaak Lucassen hebben genoeg gezien. Ook Schraar en Rie Jansen zijn op weg naar de bus. De rest van het gezelschap met Jan Jansen maakt eveneens aanstalten om te vertrekken. Dat doen ook Hai Kuppe en Jan van den Berg, die nog vlug een sigaret rookt. Hans en Ellie Rutte en Truus Nelissen vinden het jammer dat ze al moeten gaan. Jan Philipsen en Toon Manders zijn inmiddels ook gearriveerd bij de bus. En als iedereen present is, gaat de reis verder naar het bekende wijndorpje Altenaar in het Ahrtal. In Altenaar overlegt mevrouw Mulders met Jo Verhaag het programma. Wanneer Hans en Ellie Rutte, Piet en Mia Jansen poseren voor de camera, heeft mevrouw Mulders meer aandacht voor de mooie vakantiehoedjes. Jan Philipsen en Jan van den Berg hebben dan al de bekende kabelbaan in Altenaar ontdekt. Ze worden uitgezwaaid door onder andere Jacques en Truus Kusters, Ria van Opbergen, Wim Hendricks en Shane Seibers. Sinds het gezelschap van Mevero is neergestreken in Altenaar, bestaat het straatbeeld vooral uit personeel van Mulders. Jan Klevers en Wim Kessels maken zich niet al te druk. Jan Lomme en Hai Kuppe, die wandelen ook wat af. Na een feestelijke en onstuimige nacht in Altenaar is het weer tijd voor vertrek. Voor enkele personen was het wel een heel korte nacht geweest. Onder aanvoering van Martien en Ria van Opbergen
begeeft zich iedereen langzaam maar zeker naar het vertrekpunt. Jo Verhaag is dan nog steeds geïnteresseerd in een mooi souvenir, maar dan is het tijd om te vertrekken. Onderweg naar de stad Liens aan de Rijn wordt regelmatig gestopt voor een bezoek aan de wijnkelder. Schijnbaar is hier de wijn goed van smaak geweest, want er worden de nodige flessen gekocht. Denk Nelissen laat de gebroeders Jep en Sjijn Seibers nog even zijn aankoop zien. Jan Pleket en Mia Verstegen vieren hun eigen feestje. De stemming in het gezelschap zat er inmiddels goed in. Toch is er ook aandacht voor de prachtige natuur en de uitgestrekte wijnvelden in deze streek. Als laatste wordt nog een bezoek gebracht aan de stad Liens aan de Rijn. Tijdens het bezoek aan de stad kan iedereen zich hier op zijn eigen manier vermaken. Mevrouw Mulders denkt, een heerlijk ijsje kan er ook nog wel vanaf. Het overgrote deel van het gezelschap gaat winkelen en de binnenstad bezichtigen. Een gezellig terras opzoeken kan natuurlijk ook. Martin van Opbergen en Sjaak Cursus overleggen of ze nog vlug een ritje met de koets kunnen maken.
Helaas komt aan alles een eind, ook aan deze mooie tweedaagse reis. Dat denken niet alleen Wim en Gons Kessels, Teng en Truus Nelissen, maar eveneens het hele gezelschap dat op weg is naar de bus.